een soort Annie-familie. Dat heb je volgens mij ook al op de rode lopen gemerkt. Iedereen houdt een beetje van Annie. Of het nou papa's en mama's zijn of opa's en oma's. Die denken, ja, we hebben hem vroeger ook gezien. Het heeft een soort familiegevoel. En daar word je blij van. En dan vallen de zenuwen wel mee. Het is een zwaar bestaan voor ons. Het is een zwaar bestaan voor ons. Het is hartverwarmend. Het speelt met kerstmis. Het is natuurlijk het verhaal van zielig en het komt goed. En dan ook nog met een hond erin. En ja, dat willen allemaal wel hoor. En dan dat slot met dat kerstgevoel. Heerlijk. Het is een universeel verhaal. En het blijft gewoon fantastische muziek. En het blijft gewoon een heel leuk, mooi en soms verdrietig en soms heel blij verhaal. En dat is tijdloos. Ja, ik heb hem gewoon heel vaak gezien, want het is natuurlijk een prachtig verhaal, weet je. Het is een verhaal wat heel erg tot de verbeelding spreekt. En nou, ik denk dat ieder kind zich ook wel een beetje herkent in Annie. Leven was saai, maar is dat niet langer? Tony Neef heeft zijn haar afgeschoren voor de rol. Zou jij ooit zo'n rigoureuze verandering overwegen? Nee, ik ben zo trots op mijn haren, waar nog nooit iets aan gedaan is. Niet geverfd, dat zeggen ze wel eens. En geen haarstukken, dus ik zou het niet over mijn hart verkrijgen. Maar ja, Tony heeft alles over het vak, hè? Ik moet bekennen dat ik dat een beetje laf ben. Ik heb in het verleden wel eens, toen nog voor het succes met het zingen was, veel typetjes gedaan. En daar plakten wij altijd een kaalkop, zo'n badmuts eroverheen. En dan leek het wel wat, maar hij heeft gewoon zijn haar eraf gehad. Nou, het enige, ik heb gelukkig nooit kaal hoeven zijn. Maar ik heb wel mijn haar geverfd. Voor Rode Sien was ik rood. En voor Marleen Spaargaren was ik ook een beetje donker. Heel moedig hoor. Ik heb het met hem erover gehad. Ik ben altijd bang, want ik begin al een beetje kaal te worden. Dus ik ben altijd een beetje bang dat er helemaal niets meer terugkomt. Maar ja, je doet veel voor een rol. Ik ben wel eens heel veel aangekomen, zoals je ziet, voor een rol. Dus ja, je doet er wel veel voor. Ja, goed, dit is ook wel een grote uitdaging. Ik ben blij dat ik haar heb. Ik heb ooit een keer een transplantatie ondergaan om haar te krijgen. Dus de stap om alles eraf te halen.